Exact 30 seconden. Zoveel tijd krijgen de kandidaat Vlaams parlementsleden om zich aan u voor te stellen. Daarna valt onvermijdelijk het doek. Mijn naam is Danny Verlinde. Ik ben gehuwd met Chateau Fabienne. Wij hebben twee zoontjes, Justin 12 jaar, Thibaut 10 jaar. De meeste mensen zullen mij wel kennen als gewezen doelman van Club Brugge en nu keeperstrainer. Maar in mijn thuisbasis Kokzijde kennen ze mij als een hardwerkend gemeenteraadslid. Sinds mijn verkiezing in 2006 heb ik de smaak te pakken van de fondpolitiek en daardoor richt ik nu mijn pijlen op het Vlaamse niveau. Waarom stapt u in de politieke strijd? Ja, maar het is zo dat ik tijdens mijn actieve loopbaan heb ik heel weinig tijd gehad daarvoor. Politiek interesseerde mij altijd wel en ik vond het altijd wel boeiend. Maar ik had er niet de tijd voor om een mandaat op te nemen. Nu is het zo dat ik sinds 2004 gestopt ben als actief voetballer. En dat ik juist nog keeperstrainer ben en heb ik ook meer vrije tijd. En daardoor denk ik dat het voor mij nu het moment was, of in 2006 het moment was, om daarin te stappen. En met mijn ervaring, uit mijn verleden, denk ik dat het sport het belangrijkste was. En dat ik daar toch wel mijn steentje kan bijdragen in het Vlaams beleid voor de sport. Wie zijn uw grote politieke voorbeelden? Ja, het is zo dat je dan bij de grote mensen uitkomt. En dan denk ik vooral aan Verhofstadt, die toch een bepaalde visie heeft. Langs de andere kant heb ik heel veel respect voor de Gucht, omdat hij het zegt zoals het is. En altijd een mening heeft en daar ook vooruit komt. En dat, daar vind ik wel een stuk van mezelf in terug. Wat heeft uw partijkeuze bepaald? Ik vind dat alle mensen moeten kunnen zich ontplooien zoals zij willen. Dat vind ik heel belangrijk in onze partij. Ik heb natuurlijk ook de burgermanifesten gelezen van Verhofstadt en daar voel ik me wel goed bij. Wat wilt u nooit doen in de politiek? Rusten, of liever zeggen berusten. Ik vind dat wij in een tijd gekomen zijn dat politici moeten kunnen beslissen en niet ter plaatse blijven trappelen. En ik wil daaraan meewerken. Ik wil ook debatten hebben, beslissingen nemen. Dat vind ik heel belangrijk. Ik denk niet dat de kiezer ons dat niet zou appreciëren, dat we daar niet aan voortdoen. Wat is volgens u de mogelijke impact van een politieke carrière op uw persoonlijk leven? Ik denk dat dat een beslissing is die we samen genomen hebben en daar we samen achter staan. En ik denk dat dat belangrijk is, want dat je dat anders niet kan tot een goed eind brengen. Maar laat ons ook heel duidelijk zijn dat ik geen beroepspolitici wil zijn. Ik wil tussen de mensen blijven, ik wil tussen de sportmensen blijven en weten wat er leeft. En ik denk dat vanuit die basis dat het heel goed is voor mezelf. Welk voorwerp heeft u meegebracht? Ik heb voor het stadion van Club Brugge gekozen. Gewoon om het feit dat dit een nieuw stadion is, dat niet met gemeenschapsgeld gaat gebouwd worden. En ik vind dat vanuit mijn standpunt, niet om zozeer dat het alleen in Brugge is, want ik vind ook dat er in Gent en in Antwerpen nieuwe stadions moeten komen. Maar niet alleen voor voetbal. Ik denk dat alle sporten belangrijk zijn. Maar hier heb ik nu een duidelijk voorbeeld voor bij en dat is wel mooi.